Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute en Château Sint-Gerlach. In deze aflevering zien we hoe Hair Science Instituut in het buitenland ook steeds meer klanten krijgt. We ontmoeten bijvoorbeeld Kimmo, die speciaal uit Noorwegen komt overgevlogen en hier in Nederland nu een haarstamceltransplantatie ondergaat. En we ontmoeten Hansje Bunschoten, ex-zwemster. Ze kreeg borstkanker en door de medicijnen die ze moest slikken werd haar haar steeds dunner. Maar haar verzekering wilde het niet betalen. Toch krijgt ook zij nu een behandeling bij Hair Science Instituut. Vandaag zijn we getuigen van een haarstamceltransplantatie bij Hair Science Institute in het WTC in Amsterdam. Kimmo Pakala is speciaal voor deze behandeling overgevlogen uit Noorwegen. Please have a seat. And let's take a look at your donor area because you have had a treatment before, which is called the FUE technique in a different clinic. And we can see that there are some tiny little scars left here in the donor area. So they extract it with a bigger needle than we do. And that will leave some tiny little scars. In Nederland en ook in andere landen is meer aanbod als het gaat om hulpmiddelen en behandelingen voor kale mensen. Je kunt hier in Nederland van alles doen, je kunt naar het buitenland gaan. Snoepreisjes naar Istanbul zijn bekend. Waarom moeten mensen voor jullie kiezen en niet voor die soms goedkopere, met veel spectaculaire resultaten omgeven, andere aanbieders? Nou, dat is echt niet te vergelijken. De techniek is gewoon heel anders. Bij de andere technieken is het zo dat je altijd littekens krijgt. Dus je krijgt een volle bos met haar. Maar je houdt ook aan de achterzijde gigantisch veel littekens. Dat zie je aan je achterkant weghalen en voor terugzetten. Ja, we hebben dingen meegemaakt waarbij ze hebben betaald voor een wat mildere vorm van haartransplantatie. Dat de FUE, de Follicle Unit Extractie, waarbij dus de haarwortelzakjes 1 voor 1 worden eruit gehaald. Daar krijg je wel pinpoint littekens van. Maar het is natuurlijk veel netter dan met een stripmethode, waar je een reep huid met haar eruit haalt en je een smiley als litteken overhoudt aan de achterzijde. Voordat de behandeling echt kan beginnen, wordt de huidige haarlijn vastgelegd en het haar kort geschoren. When did you start getting bald? I guess I was around 20. As you know, it's that's early. Yeah, it's quite early. And when you start losing, you don't notice it before it has gotten quite long in the process. So I'm a bit unsure, but I would guess around 20. And you're now? 25. And then you decided to have a treatment in Norway. You're Norwegian, yeah, right? That's correct. I mean, to go to a clinic in Norway. What was that about? It was the FUE technique. I found that... Which is, you mean, taking away hair and just putting it over here, right? Yeah, and it's not the same technique, so they don't preserve the donor area the same way as they do here. So when they take it out, it's gone forever. All right, here we go, okay? I discovered this technique and saw the possibilities for even more treatments, and the choice was quite easy. How does that feel? I don't feel anything. Okay. For some people it might seem a bit extreme, but for me it's worth it. So. And what made you decide that these people are trustworthy and you're going to lay down on this table in a couple of minutes and they start working on you and you trust them? Why do you trust them? First of all, they are extremely professional all the way, from the telephone to the meetings, everything. And I'm quite convinced over the videos on the websites, and also they have shown me quite detailed go-through of the technique and operations, and many pictures and the end. Other patients and other clients. Yeah, and the end results are quite fantastic. So. We hebben hier een patiënt uit Noorwegen. Juist, ja. Wat deze meneer heeft gehad is een follicular unit extraction. Dat betekent dat zij de gehele unit eruit halen. Alle haartjes met daaromheen alle belangrijke haarstamcellen en weefsel. En dus groeit er geen haar terug waar je iets weggehaald hebt? Juist, juist. Zij verplaatsen slechts de haren. En in onze kliniek en onze techniek halen we slechts een deel van zo'n unit eruit. Waardoor we een hergroei kunnen garanderen in het donorgebied. Ja, dus waar je weggehaald hebt, komt het nieuwe haar terug? Dat is het bijzondere. Ja. Juist, juist. En dat is juist onderscheidend van onze techniek. En wat bij hem ook zichtbaar is, aan die andere behandeling hou je fikse littekens over. Juist, juist. En dan zien we allemaal kleine witte puntjes. En die zijn verspreid over het gehele donorgebied. Was it painful, the treatment you got in Norway?
A bit more painful than this will be, I guess. Okay. I already noticed the difference in the anesthetic. Okay. This was much more comfortable. Dus technisch gezien wordt het een stuk lastiger om deze behandeling uit te voeren. Maar inmiddels hebben we daar zoveel ervaring bij dat we dit zonder problemen ook gewoon gaan uitvoeren. Voor een deel een beetje een hersteloperatie. Een beetje een herstel, inderdaad. Zo kunt u het zien. En dus komen ze ook van buiten Nederland, zo bijzonder eigenlijk. Juist, ja. We hebben cliënten vanuit de hele wereld. Oké. Er komen ook veel nu tegenwoordig uit het Midden-Oosten. En ook uit de States, Engeland. Nadat de grafts zijn geoogst, wordt het gedeelte waar ze geplaatst gaan worden gemarkeerd. Bij chemo zal voornamelijk de kruin worden gereconstrueerd. So I try to fill in the gaps as much as possible. Ja. And we reach a very high amount, in your case 1200. Although your donor area has been damaged, we still managed to get a high amount, 1200, so I'm quite happy with that. Ja, me too. Okay, great. And I'll just start with the procedure now. If you feel anything, just let me know, okay? Ja. Als de verdoving volledig is ingewerkt, worden de gaatjes gemaakt waarin de technicians de grafts zorgvuldig zullen terugplaatsen. Ondertussen praat Charles met algemeen directeur Jos Domen. Jullie zijn in oorsprong een Nederlands bedrijf, maar gaan steeds meer de internationale kant op. Vertel eens wat jullie in diverse buitenlanden doen. Ja, we zijn inderdaad, wat je zegt, begonnen in Nederland. Internationaal, dat speelt nu sinds een jaar of 4, zijn we heel actief bezig. Wij zijn nu met een best wel een grote kliniek vertegenwoordigd in Londen. We zitten met een iets kleinere kliniek in Wenen. En in 2013, eind 2013, hebben wij een grote kliniek geopend in Jakarta, Indonesië. Andere partnerships die op het programma staan, zeer binnenkort, is Cap d'Antibes, Zuid-Frankrijk. We zijn bezig in Hamburg. En voor het volgend jaar staan München op het programma en Parijs. Dus de internationale ontwikkeling die wordt langzaam uitgerold. Jullie zijn dus in Azië actief, Jakarta, maar ook op een aantal plekken in Europa. Beschrijf eens bijvoorbeeld die markt in Europa. Wat is daar heel specifiek aan? De Europese markt ligt een beetje voor op andere markten. De wens om, we spreken even over mannen, om haren te willen hebben, is landonafhankelijk. Is geloofsonafhankelijk, is alles onafhankelijk. Een bepalende factor heel vaak is natuurlijk, kan ik het mij veroorloven en wil ik het mij veroorloven? Maar de wens van heel veel mannen worldwide om er langer jonger uit te zien, die is er overal. Ik kan me ook voorstellen dat een Aziat heeft ander haar dan wij dat hebben. Als je bijvoorbeeld in Afrika zou beginnen, dan hebben mensen weer kroeshaar. Ja. Heeft dat ook nog gevolgen voor de behandeling? Heel veel. Oké. Want een Aziatische haarlijn is heel anders dan een Europese haarlijn. Binnen Europa hebben we ook verschillende haarlijnen. Een Spaanse haarlijn is bijvoorbeeld een heel ander dan een Engelse haarlijn. Nooit bij stilgestaan. Ja, maar dat is gewoon zo. Omdat het haar ook gewoon heel anders is. En daar moet je wel allemaal rekening mee houden. Als mensen naar het buitenland gaan voor de behandeling. Dat is een Hollandse jongen, die krijgt een Turkse haarlijn. Dat ziet er niet uit. De artsen kijken dus nauwkeurig naar de originele haarlijn, zodat het resultaat altijd natuurlijk oogt. Zelfs wanneer cliënten eerder elders zijn behandeld. En wij moeten dan weer proberen een Hollandse haarlijn ervan te maken. Dus er zitten heel veel gevaren ook eraan om dus eigenlijk naar het buitenland te gaan om te behandelen. Naast dit risico is er ook kans op littekens. Bij de techniek die ze bij Hair Science Institute toepassen, blijft het donorgebied intact. En aan de achterzijde zie je dus eigenlijk heel duidelijk allemaal littekens van de FUE, de Follicle Unit Extractie, waarbij ze de hele haarwortel weghalen. En daardoor is ook dus het donorgebied verminderd. Wat vindt hoogleraar dermatologie professor Neumann van deze snoepreisjes naar het buitenland? Nou krijg je ook aanbiedingen. Ga bijvoorbeeld naar Istanbul. Er zijn veel meer plekken waar je naartoe kunt. Istanbul is het wel half van de haartransplanteurs. Wat adviseert u mensen die kaal zijn en denken van... tja, dat bespaart me wel een hoop geld, want in Nederland is het niet goedkoop. Nee, is niet goedkoop. Dat klopt, het is niet goedkoop. Istanbul is zonder meer goedkoper, maar je krijgt wel wat anders. Okay.
En de vraag is of je met een driewieler tevreden bent of met een Rolls-Royce. En dat zal iedereen voor zichzelf moeten uitmaken. Want er komen hier ook mensen op het spreekuur die zich ergens hebben laten transplanteren. En dat je denkt, nou, dan denk ik dat ik liever een kaal hoofd had gehouden. En dat is natuurlijk ook, en dat bijwerk is natuurlijk veel moeilijker dan het in één keer goed doen. Dus u zou adviseren mensen die hierover denken van poeh, ik vind het duur, spaar nog 1 of 2 jaar door. Dat zou ik wel zeggen, ja. Ga voor meer informatie naar newbeautylooks.nl. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute. Voor de break zagen we Kimo die bij Hair Science Institute een haarstamceltransplantatie heeft ondergaan. Bijna 3 weken geleden waren we in Amsterdam bij de behandeling van Kimo. André Pakala, een Noorse man die al heel jong kaal geworden was. We hebben gekeken bij zijn behandeling. Ik zoek nu contact met hem via Skype. We moesten kijken hoe het een paar weken later met hem gaat. Hello there. Hello. Hi Kimo, you look great. How are you doing? I'm fine. The recovery process was extraordinary fast, So how is the hair? Yeah, it's fine. There's quite a big improvement already. So. And the recovery after the treatment, it was quick? Yeah, it was really quick. My donor area started to grow already during the procedure itself, so that was quite amazing. And I didn't have any scalp in my donor area almost the same day, so I was quite shocked about that. So. So looking back on the whole process, would you recommend it to other people as well? Yeah, definitely. I would absolutely do that because of the end result, and the whole procedure was very professionally done, and it's very nice people there. So. Well, thank you very much and good luck to you. Thanks for being with us. No problem. Thank you. Bye-bye. Take care. Same to you. Bye. In Château Sint-Gerlach praat Charles met Hansje Bunschoten, voormalig Olympisch zwemster en televisiepresentatrice. Zij weet als geen ander hoe het is voor een vrouw wanneer je volle bos haar ineens veel dunner wordt. Hansje, je krijgt een behandeling bij Hair Science Institute. Dat verhaal begint met jouw borstkanker. Ja. Vertel eens. 7 jaar geleden. Toen dacht ik ineens van... Oei. Ja of nee? Het was ja. En ik dacht... Zelf al ja. Laat ik maar eens gaan. En ik ging en het was meteen mis. Dan krijg je een operatie, dan krijg je bestraling, dan krijg je chemo. Ja, 8 chemokuren. En dan word je kaal. Ja. En na de tweede chemokuur, toen was het echt... ik liep in de wind. En toen zag je je haren eraf waaien. Dat vond ik... Toen dacht ik van, dat is wel heel erg snel. Maar bij de meeste patiënten komt haar gewoon terug. Vaak zelfs heel goed en zelfs heel dik. Ja, het was krijg een ook... fantastische bos haar terug, maar jij niet. Nee, ik was na 8 chemokuren om de 14 dagen. Dus dat is 3 maanden. Dacht ik van, nou, nu gaat het gebeuren. Ik krijg krullen. Ik denk, het wordt zo. En dat zag er ook hoopvol uit. En toen moest ik nog 5 jaar lang hormoonpillen slikken. En dat was funest. En nu zit het goed, hoor. Want ik heb nu elk haartje gefeund en gedaan en zo. Maar voel maar. Ja, dit is heel dun. Dit is niks, hè? Ja, dat is echt Ja. flutterhaar. Ja. Hoe zit het bij jou als je in de spiegel kijkt? Hoe kijk je dan naar jezelf, naar dat flutterhaar? Ik vind het vreselijk. Vreselijk. En als je in de spiegel hebt gekeken en je keert je weer om... dan ben je dat ook wel weer kwijt. Nou is er op de markt een wijde variëteit aan aanbiedingen van pillen en zalfjes en andere behandelingen. Ja. Maar jij bent hier uiteindelijk terechtgekomen bij Hair Science Institute. Waarom? Omdat ik het idee heb dat het heel professioneel is. Mm-hmm. Dat het niet alleen maar over beauty gaat, maar dat er ook een medische kant aan zit. En dat vind ik fijn. Dat Bij jou is voelt een combinatie, vertrouwd. medisch, maar Ja. ook beauty. Ja. Je wilt er beter uitzien. Ja, ik wil er beter uitzien. Dit is duidelijk je persoonlijke verhaal. Je staat voor de spiegel en denkt van ik wil er anders uitzien. Maar in jouw geval, als televisiemaker, heeft het ook voor je beroep nogal gevolgen gehad. Ja, ik wil niet meer in beeld. Ja. Gewoon echt niet meer. Nu even, maar... Hallo. Ja, maar dat vind ik heel lastig. Dat doe ik niet.
Maar dat betekent ook dat het voor je inkomen enzovoort heeft het gevolgen. Dus je zou zeggen, je met een medisch geval en je verzekering betaalt in dit geval jouw behandeling om weer wat haar terug te krijgen. Ja, is dat zo? Dat dacht ik ook. Maar niet dus. We belden en die zeggen, nee hoor, dat valt niet daaronder. Daar bent u niet voor verzekerd. Waarom niet? Omdat zij dat toch een beautybehandeling vinden. Het is niet een medische behandeling. En einde verhaal, staat er niet in. De aanvraag bij de verzekering werd in het geval van Hansje afgewezen. Dit is geen uitzondering. Medisch directeur en arts Koen Go legt uit waarom. De behandelingen die jullie hier geven aan jullie cliënten, worden die vergoed door de ziektekostenverzekeraar? In sommige gevallen wel. Er wordt onderscheid gemaakt in 2 groepen. Eén is cosmetische indicatie noemen we dat, en de medische indicatie. En cosmetisch is, je vindt het lelijk dat je kaal bent. En medisch is bijvoorbeeld door bestraling, brandwonden. Ja, mensen die wat littekens hebben ten gevolge van een ongeluk, brandwonden of bijvoorbeeld een bestraling. Ja, en in die gevallen wordt het soms wel vergoed. Ik zeg soms en niet altijd. Waarom soms? Het zou toch altijd vergoed moeten worden? Ja, in principe vinden wij dat ook. Maar de zorgverzekeraar vindt dat van niet. Omdat zij ook dat cosmetisch vinden. Terwijl het een medische indicatie is. Het probleem is dat de zorgverzekeraars het zelf moeten gaan betalen. Omdat het niet in de basisverzekering zit. En dat is het grote probleem. Dus zij hebben dan de mogelijkheid om een behandeling te vergoeden of af te wijzen. Het geval van Hansje Bunschoten die we net zagen, die heeft kanker gehad. Heeft er medicatie voor gekregen waardoor haar haar uitviel. Dat lijkt mij een medische indicatie, of niet? Dat klopt. Maar dat is het niet. Bij Hansje is het zo dat zij ten gevolge van een medische handeling haaruitval heeft. En daardoor ook dus eigenlijk kaalheid is ontstaan. En die kaalheid kan je eigenlijk door middel van medicatie niet meer herstellen. Dat betekent dat je alleen door middel van een haarstamceltransplantatie dit zou kunnen behandelen. En ja, ondanks het feit dat wij vinden dat dat een medische indicatie is, en het is ook een medische indicatie, vinden de zorgverzekeraars het een cosmetische indicatie, waardoor zij het niet vergoed krijgt. Ondanks dat Hansje de behandeling waarschijnlijk niet vergoed krijgt, is ze nieuwsgierig geworden naar de unieke methode die ze in Maastricht toepassen. Daarom komt ze op consult. Nou ja, zoals je ziet, ik heb hier van deze plekken die maar niet willen groeien. Er zit wel een soort dons. En hier achterop ook een soort dons. Maar dit wordt lang, dit groeit. Weliswaar ook vergeleken van voor mijn ziekte. Voordat ik kanker had, borstkanker had. Toen groeide mijn haar echt verschrikkelijk snel. En ik had zo'n kop met haar. En dit is het resultaat. Maar wat is er precies gebeurd? Wanneer is de haaruitval begonnen? Nou, ik heb borstkanker gehad, 7 jaar geleden. En daar heb ik bestralingen voor gehad en 8 chemokuren. 8 chemokuren? Ja, 8 chemokuren. En daarna heb ik 5 jaar lang hormoonpillen geslikt. Eigenlijk toen na de chemokuren, toen leek het erop dat het wel behoorlijk terugkwam. Maar dan moet je vrij snel die pillen gaan slikken. Ja. En ik ben nu weer 2 jaar van die pillen af. Dus het is nu ongeveer de helft teruggekomen. En dit is het eindresultaat. Ja, dan krijg je dus eigenlijk meestal een andere structuur inderdaad. Dus ik heb ook helemaal geen pruik genomen. Want ik dacht, nou, ik krijg krullen terug. Laten we dat maar zo bloot mogelijk gebeuren. En dat is niet gebeurd. Nou, het grote probleem met deze hormoontabletten, die interfereren natuurlijk zodanig in de hormoonhuishouding dat de hele hormoonhuishouding helemaal op zijn kop staat. Ja, dat heb ik gemerkt. Ja. Maar gelukkig kunnen wij er wat aan doen. Wij halen een klein stukje van het haarwortelzakje weg. Dat stoppen we dus in de pokom en dat zetten we elders weer terug. Datgene wat we eruit halen en weer terugplaatsen, dat groeit weer door tot het nieuwe haar. Datgene wat achterblijft, groeit ook weer door tot het nieuwe haar. Dus we maken eigenlijk van 1 haar 2 haren, van 2 haren 4 haren. En dan kan je je voorstellen. Maar dit is één haar.
Nee, dit is een groepje van haren. Dat noemen wij een follicular unit. Dus eigenlijk een groepje van haarwortelzakjes. Oké. Want iedereen denkt dat die haartjes allemaal apart groeien. Ja. Maar die groeien in groepjes. Maar is het bij mij nou niet zo? Want dit haar wat ik hier heb, dat is ook wezenlijk anders dan wat ik voor mijn behandeling had. Ja, dat is waarschijnlijk ook een dunner geworden. Wat we heel duidelijk zien is dat de achterzijde nog vrij goed is, nog vrij stevig en nog vrij vol. Maar aan de bovenzijde, dan is het bijna, dat is niet om over naar huis te schrijven, het is echt heel dun geworden. Maar het wil niet zeggen dat dit dus, het is behoorlijk aangetast, dat ik slechte haarwortels heb. Nee, de haarwortels zijn meestal normaal. Uiteraard zijn ze minder stevig als vroeger, maar ze zijn nog altijd wat steviger dan de haren die hier zitten. Oké. Dus, en we pakken alleen de gepigmenteerde haren uit, waardoor dus eigenlijk het hier ook voller lijkt omdat het donkerder is. Na het consult is Hansje overtuigd. Binnenkort ondergaat zij haar behandeling. Hey, kijk eens vooruit. Over een jaar zitten we hier bij Spreken weer met een kopje thee en een pakje. Dan. Hoe zie je er dan uit? Wat denk jij? Ik heb geen idee. Ik ook. Ik heb veel patiënten gezien die er fantastisch uitzien, die echt geweldig geholpen zijn. Ja, ik heb natuurlijk geen gaten. Ik heb hele dunne plekken. Ja. Dus je hebt geen gaten waar gewoon... Dat echt kaal is. Weet je wel? Dus, ja. Je bent niet verbrand. Ik ben niet verbrand. Dus als hier nou gewoon wat ze erin plaatsen, als dat 50% terugkomt, dan word ik gelukkig. En hier natuurlijk, hè. Want ik vind dit eigenlijk, dit vind ik echt nog... Hier zie je gewoon dat je gewoon de mannelijke hormonen hebt gehad. En dat je gewoon zo'n mannenkop hebt. Ben je optimistisch? Ja, zeer, want anders had ik het niet gedaan. Ik heb er echt volste vertrouwen in. In de laatste aflevering van dit seizoen van New Beauty Looks zagen we hoe steeds meer mensen hun weg weten te vinden naar het Hair Science Instituut. Ze kiezen voor deze meest innovatieve methode. En de ontwikkelingen gaan intussen door. De methode wordt steeds verder verfijnd en er wordt veel onderzoek gedaan. Wie weet waar we over een paar jaar staan. We hopen die resultaten in een nieuw seizoen van New Beauty Looks met u te kunnen delen. Aflevering gemist? Ga naar rtlxl.nl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute en Château Sint Gerlach.